Hallo, leuk dat je kijkt naar deze Expert Session. Ik ben Bernard en vandaag ben ik de gast bij de Gallery in Brummen. Het Walhalla voor de echte oldtimerliefhebber. In deze speciale editie geef ik dan ook uitleg over de Kronor Classic Oils. Deze productenrange omvat 3 typen smeermiddelen. Motoroliën, transmissieoliën en automatische transmissieoliën. De kwaliteit van nu, maar de specificaties van toen. Maar wat zijn nu de verschillen tussen deze Kronor Classic Oils en de moderne oliën? Moderne motoroliën passen niet bij oudere voertuigen. De fabrikagemethode, gebruikte materialen en toegepaste toleranties die vroeger werden gebruikt zijn flink veranderd bij moderne auto's. Een aantal details van toen die we tegenwoordig niet meer zien. Wrijvingsschokdempers, doorsmeernippels voor de vetsmering, maar ook mechanisch bediende trommelremmen op de vooras. Moderne motoroliën worden ook met een compleet ander doel gemaakt. Ze worden bijvoorbeeld ontwikkeld voor een lager brandstofverbruik en kennen zogenaamde frictieveranderaars. Ook zijn ze laag viskeus, zoals een SAE 0W16 of een SAE 0W20. Hierdoor wordt een lage HTHS, oftewel High Temp High Shear, behaald voor een zo laag mogelijk brandstofverbruik en dus een laag verplichte CO2-uitstoot. In de tijd van de oldtimers speelde de milieuproblematiek nog een veel kleinere rol bij de productie van motoren en motoroliën. Classic Oils hebben daarom deze brandstofbesparende eigenschappen dan ook niet. Door onder andere deze eigenschappen verenigen moderne motoroliën zich niet goed met oudere motorconcepten die andere mechanische spelingen hebben. In een oudere motor zal een moderne motorolie dan ook veel extra slijtage veroorzaken. Moderne motorolieën werken bijvoorbeeld ook met een lage ZDDP-additiefwaarde voor een goede emissiebeheersing en een langere levensduur van de katalysator. Daarnaast zijn ze ook ontwikkeld voor langere verversingstermijnen, waardoor er veel detergenten in moeten zitten. Oudere motoren zijn vaak inwendig minder schoon. Een teveel aan detergenten zorgt bij een oude motor voor een te hoog reinigend vermogen, waardoor zeer oude verontreinigingen losgeweekt kunnen worden. Hierdoor kunnen olieleidingen en het oliefilter sneller dichtslippen. Klassieke motoren vereisen dan ook een zeer sterke smeerfilm met veel ZDDP om slijtage van de nokkenassen en klepbedieningsmechanismen te voorkomen. Een ander belangrijk punt waarop classic en moderne motorolieën van elkaar verschillen zijn de antioxidatie-additieven. Klassieke auto's staan vaak de hele winter gestald. Mooi weerauto's. Bij de classic motorolie voegen we extra antioxidatie-additieven toe die ervoor zorgen dat het inwendige van de motor minder snel oxideert, oftewel roest. Ook bevatten classic motorolieën extra seal conditioners om pakkingen en afdichtingen soepel te houden om zo lekkages zoveel mogelijk te voorkomen. Hoewel de Kronor Classic motorolieën zijn ontwikkeld met de huidige technologieën en basisproducten, zijn ze dus wel geheel afgestemd op de klassieke voertuigen. Het Kronor Classic assortiment omvat producten voor klassiekers uit nagenoeg alle bouwjaren. Van vintage tot youngtimers en kent het API kwaliteitsniveau van toen. Op dit moment is het hoogste API kwaliteitsniveau API SP. Classic Oils hebben vaak API SA tot en met API SF kwaliteitsspecificaties. Het Kronor Classic assortiment bevat diverse single- en multiquate oliën, bijvoorbeeld een SAE 30 of 50 of een SAE 20W50. Daarnaast bevat het ook een speciale synthetische motorolie, een SAE 15W50 voor gebruik op het circuit en een speciale inloop- en conserveringsolie. Deze laatste oliën worden met name voorgeschreven en gebruikt wanneer de oude motor is gereviseerd of wanneer de klassieker langdurig in opslag staat. Het verschil tussen moderne en classic transmission oils zit in de verschillende viscositeiten en de API slijtageklassen. Hoe hoger het API GL-getal, des te meer slijtagebescherming de transmissieolie biedt. Dit komt door een grote hoeveelheid additieven. Dit wil echter niet zeggen
dat dit ook beter is voor een klassieke auto. In oude transmissies en eindoverbrengingssystemen werden veel zogenaamde bonte metalen gebruikt, zoals brons en koper. Deze metalen kunnen echter niet goed tegen een grote hoeveelheid agressieve additieven en worden hierdoor chemisch aangetast. Klassieke transmissies en eindoverbrengingssystemen zijn er in vele soorten, van eenvoudige, lichte overbrengingen met rechte vertandingen tot volledig gesynchroniseerde transmissies met bijvoorbeeld schuine vertanding of spiraalvertanding of zwaar belaste hypoïdoverbrengingen met of zonder sperfunctie bij sportauto's. Voor nagenoeg elke klassieke transmissie of overbrenging is er wel een geschikte Classic Gear Oil in het Chronoid Classic assortiment. Naast de diverse hypoïd en medium EP extreme pressure gedoopte single crate transmissieolieën omvat het assortiment ook mild EP gedoopte en ongedoopte single crate transmissieolieën. Er is een brede keus aan diverse API slijtageklassen, zoals API GL1, 3, 4 en een limited slip GL5. Welke Classic Oil ook geschikt is voor uw klassieker, vindt u gemakkelijk met de Chronoid adviestool op internet. Bij een automatische transmissie wordt de betrouwbaarheid en de mate van comfort tijdens het schakelen grotendeels bepaald door de samenstelling van de ATF. Wrijvingsverbeteraars of veranderaars in een ATF zorgen voor onder andere een gecontroleerde hoeveelheid slip tijdens het schakelen op en af. De wrijvingseigenschappen van de Chronoid Classic A en Classic ATF F zijn nauwkeurig afgestemd op de frictiematerialen die destijds door de automobielfabrikanten in automatische transmissies werden toegepast. Dus ook deze oliën bevatten specifieke seal conditioners en antioxidanten die de afdichting langer in een goede staat houden. Hierdoor is met de Chronoid Classic ATF's een comfortabel en betrouwbaar schakelen van uw klassieker gegarandeerd. De Classic ATF producten zijn daarnaast ook geschikt voor gebruik in klassieke stuurbekrachtigingssystemen. Voor de Chronoid Classic Oils hebben we speciaal gekozen voor een authentiek Chronoid metalen blik. Dit onderscheidt de Classic lijn niet alleen van de moderne producten, maar geeft ook het nostalgische gevoel dat hoort bij klassieke auto's. Speciale producten vereisen een speciale, unieke verpakking. Heb je vragen over Chronoid Classic Oils? Laat het dan weten in de comments. We beantwoorden alle vragen zo snel mogelijk. Ook als je al ervaringen hebt opgedaan met Chronoid Classic Oils, horen we dat uiteraard graag. Als je deze video leuk vond, geef dan een duimpje omhoog en vergeet je niet te abonneren op ons kanaal. Heb je deze video afgekeken? Super! Laat het ons weten door Classic Oils als reactie achter te laten. Bedankt voor het kijken en tot de volgende Expert Session.